Beste kijkers van Omroep ZVL. Wij staan hier vandaag bij carnavalsvereniging De Sukkeljaars, Kloosterzande, die de laatste hand aan het leggen zijn van hun creatie voor dit jaar. Zaterdag zijn het optochten in Grauw, Klingen, Vogelwaarde, Sint-Jansteen, Aardenburg en nog veel meer plaatsen. Maar die zijn allemaal terug te vinden op omroepzvl.nl. Zondag zijn de grote optochten in Lamswaarde en in Hulst bij de Vossen. Zondagavond is er groot bal bij Spoor 11 in Hulst. Ook is er op zondag een grote optocht in Sasvagent bij de Betekoppen. Op maandag gaan de feesten gewoon weer verder en beginnen ze 's ochtends vroeg in Hulst al met het alombekende leuren. Terwijl het leuren bezig is, wordt heel de markt al aangekleed voor de Hulster House Mafia, waar enorm veel jeugd op afkomt. Maandagavond is er een groot feest bij de Vogelpiek in Vogelwaarde. Maandagavond hebben we op Kloosterzande het balmaskee waar zowat heel het dorp aan meedoet. Met aansluitend voor het eerst dit jaar een groot bal in de feesttent bij Hotel de Linde. Op dinsdag is de afsluiting van het weekend carnaval in Kloosterzande met een enorm grote optocht. Er zijn een heel weekend carnavalsuitzendingen bij Omroep ZVL TV. Ik wil iedereen een heel fijn carnaval toewensen.